In het Japanse dorp Ito houdt boer Hara wilde zwijnen. Of juister gezegd, hij houdt tamme wilde zwijnen. En zelfs zijn kleindochter weet ermee om te gaan. Het is allemaal 4 jaar geleden begonnen toen Hara van een jager een jong zwijntje kreeg. Dat is inmiddels groot geworden. En nu zit hij zijn baas geregeld op de nek met zijn volle 240 pond. Deze beer is nu de stamvader van een zwijnenfamilie die vaak met Hara tochtjes maakt in de bergachtige omgeving van de boerderij die niet ver van de kust ligt. En het wonderlijke is dat op al die uitstapjes nog nooit een zwijn er tussenuit gestapt is. Het is nog niet vaak voorgekomen dat wilde zwijnen zo gehecht zijn geraakt aan de mens. Het omgekeerde trouwens ook niet.